Gewoon lekker netjes maaien. Hey Meijer. Ja, ik ben Peter Engels. Ik ben werkzaam als activiteitenbegeleider hier binnen Delzig. En ik mag de mooie club Het Greun aansturen, een onderdeel van de boerderij. En ja, met veel passie komen de jongens hier werken. Het is weer een uitdaging. Ik denk, kunnen ze nog niemand anders vinden, maar ja, ik ben de uitdaging aangegaan en we zien wel. Iedereen is verbaasd van, ga je het toch niet doen? En ja, dat is wel typisch iets voor jou, dat heb ik ook al een paar keer gehoord. Maar ja, iedereen was wel verbaasd dat ik dit ging doen. Wat heb ik met zingen? Eigenlijk helemaal niks. Ik ben meer DJ. Ik doe graag mensen entertainen met de muziek. Ja, als we uit zijn, dan wil ik ook nog wel eens meegalleren, maar echt zingen, daar laat ik liever aan iemand anders over. Ik kijk het meeste uit naar de mooie presentaties die we mogen geven in DOC 6. De 20e september, de eerste, en de tweede, de finale, of misschien wel in de sing-off op 18 oktober. Peter vormt een duo met Naomi Leila. Welkom Peter en Naomi. Peter, de uitverkorene. Ja, de uitverkorene, je zegt het hè? Ja. Hoeveel ervaring heb je met zingen? Helemaal niks. Ik ben meer DJ als zanger. Ik laat de mensen zingen, dus nou moet ik het zelf gaan doen. En wat betekent muziek dan voor jou? Eigenlijk alles. Een uitlaatklep. Mensen enthousiasmeren eigenlijk met muziek, mensen blij maken. Af en toe de verdrietige traan ertussen, maar ja, eigenlijk muziek kun je eigenlijk alles doen. Ja. Naomi, wat betekent muziek voor jou? Ja, eigenlijk luister ik het elke dag. Het is al een aantal jaar geleden dat ik voor het laatst heb opgetreden, dus ik ben benieuwd hoe dat gaat uitpakken. Maar ja, eigenlijk best wel veel, ja. En welk genre heeft jouw voorkeur? Ik heb eigenlijk niet echt een preferentie, maar als ik dan toch moet kiezen, dan is denk ik pop toch wel een van de meest voornaamste genres, ja. En jullie nummer wordt pop? Jazeker, Peter weet het nog niet, dus Ja, ik ben benieuwd. Ik ben benieuwd. Ja. Vertel. Ja, wij gaan de Pielenbrand zingen van Rowanese. Oké, hey, geweldig. Ja, dat past bij mij. Hè? Toch weer een beetje dat Limburgse erin. Ja, super. Ik neem die uitdaging aan. Je kent het nummer, je draait het vaak. Ik ken het nummer, dus de tekst hoef ik niet meer zo op te oefenen dan. Geweldig. S'avonds later hoor ik naar even en naar bed. De radio, en de sloot en het hemel was verroeid. Ja. Misting op het land. S'avonds laat terwijl de piel in brand. Probeer eens of een beetje... Het repeteren gaat heel goed. Naomi is best wel een pittige tante. Die leert me de kneepjes van het vak. En we hebben nu 2 repetities gehad. En ja, het gaat langzamerhand vooruit. Je mocht er echt wel een beetje in gaan leiden in het begin. Gewoon kijk elkaar aan en doe maar echt letterlijk, nou is het. Ja. Die hadden heel veel steun aan elkaar. En vooral Peter moest heel erg in het ritme van het liedje komen. Dus we hebben hier rondjes gelopen in de repetitieruimte. En dat ging eigenlijk steeds beter. En ook zij zijn heel goed, zij helpen elkaar daar heel erg goed doorheen. En ik heb daar alle vertrouwen in. Pak het beste van elkaar en bundel dat. Ja. Oké, ik zet het nummer voor je aan, ja? De radio gaat de sloot en de hemel was verroeid. Missing op het land. De s'avonds laat, de stond heel in brand. Ja.